machido mi waire. Kunoskaba waiting machido mi waire. Tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante, no olvida con lo que bocinha, nunca, nunca otra poquita, no olvida con lo que bocinha, nunca, nunca otra poquita, a mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante. Oyente, buon tardi. Bomini, di oltre edizione di Trasi Notizia, poi già marzo 25 di november. La conosco, mi sa che jij komt uit Suriname, oorspronkelijk. Ja. Nou, we moeten elkaar feliciteren vandaag. 50 Zeker. Jaar onafhankelijkheid Zeker. Suriname. Voor mij een heel niet te vergeten dag. Want toen begon mijn avontuur om naar Bonaire te vertrekken. Oké. Deel ik toch graag met je mee. Ik was onderwijzer. En in Suriname? Nee, Curaçao. Ja. En ik heb dus die avond, of dus die 24e, hadden we dus een soort feestje. Ja. En ik zei tegen mijn schoolbestuur, ik kom die volgende morgen niet werken. Want het was laat in de avond dat het feestje ophield. Dus niet voor de klas staan met de bedoel. Ja, maar als je niet gaat, dan word je ontslagen. Ik zei, dat moet u echt doen. Want u hebt mij 25 Surinamers vrij afgegeven om de onafhankelijkheidsdag te gaan vieren in Suriname. Dus ik kom niet. Dus ik werd inderdaad ook ontslagen van school. Ik heb toen een advocaat in de hand genomen en ik heb een biertje gepakt, een boeltje gepakt en ben naar Bonaire gekomen. Na een jaar zat ik dus invaller op een school. En toen kwam dus de voorzitter van het schoolbestuur van Curaçao. Die kwam, ik zag hem op het speelplaats oplopen. Wat komt hij doen? Nou, hij kwam schadevergoeding betalen. 50.000 gulden. Oh ja? Ja, tuurlijk. Toen was ik begonnen. Dus in Suriname, onafhankelijk, dat had ik nooit vergeten. Fantastisch om verhaal. te kunnen leven, toen ging ik tuinen schoonmaken. Dus met een klein karretje. Ja. Want ik had geen inkomen meer. Ik zeg maar, op de knieën kreeg je me niet voor geld. Maar goed, dat ben ik. Zo ben ik. Shona, buon tardi, Bomini. Nós tínhamos uma pessoa bastante interessante, importante, da for de Holanda, para um congresso aqui na Bonaire, que também trata o tema não discriminação. Mas nós trouxemos o Bonaire está caibau de Holanda, ou nós temos relação com Holanda, artigo mais importante da Constituição holandesa, que está defender direito fundamental de gente, está artigo 1. Bisa lobo no discriminar arriba ningún base. Nenhum motivo para discriminar e de tu circunstância lang. Que está igual, gente me se vai tratar igual. Se que me também sinta meneer Rabin, en nota papiamento, não sei papel holandês, né? Pero escucha e caminho me sinti necessário, lo me traduzir na papiamento, vos aan compreender. Rabin, goedemiddag, bonbini bij mij. Ik heb je een beetje afgeweken, maar ik vond het zo, het leefde in mij. Ik moest het even kwijt. Dames y caballero, buon tardi. Hartelijk dank voor het hebben van mij in uw programma. Ik stel het ontzettend op prijs om even dit gesprek met elkaar te voeren. Prima. Wie is Rabin? Nou, Rabin is... nou ja, goed, we hadden het net erover. Ik ben geboren in Suriname. Dus inderdaad, vandaag is er feest in Suriname. 50 jaar. Ja. Maar precies 50 jaar geleden ben ik uit Suriname vertrokken.
Dus je was het niet eens met onafhankelijkheid? Nou ja, die discussie, dat wordt echt een heel groot probleem. Dat wil hij nog niet. Volgens mij wilde de meerderheid van de mensen geen onafhankelijkheid. Precies, maar goed. Maar goed, ik was 13 jaar en toen ben ik vertrokken uit Suriname. Ik woon dus erg lang in Nederland. En ik ben nu nationaal coördinator tegen discriminatie en racisme... door het kabinet eigenlijk aangesteld als regeringscommissaris... om de regering te helpen om discriminatie en racisme te bestrijden. Het is een fenomeen dat enorm toeneemt in Nederland. Maar goed, het is breder dan alleen mensen uitschelden... maar ook institutioneel, de politiek... En mijn mandaat is natuurlijk voor heel Nederland, dus ook voor het Caribisch deel van Nederland. En daarom ben ik ook hier. En wat ik dus zie, is dat in de relatie tussen het Europees deel van Nederland en het Caribisch deel van Nederland, zie ik heel veel zaken die niet gelijkwaardig zijn. En eigenlijk discriminator zijn. Dus mijn harde conclusie is, na alle gesprekken wat ik gevoerd heb met heel veel mensen... Nederland discrimineert Bonaire, Saba en Statia. Prima. En je had het net, Notje, in je inleiding over artikel 1 van de grondwet. Hè? Ja. Dus sprak je en over igual, hè? Dus gelijkwaardigheid. Precies. Nou, dat is er dus niet. Hè? Natuurlijk wordt eraan gewerkt, maar ik vind dat het veel te traag gaat. En ik vind niet dat mensen doorpakken. Want ik kan niet begrijpen dat 18 miljoen Nederlanders in Nederland alle rechten kunnen hebben, maar de 35.000 die we hier in het Caribisch deel van Nederland hebben, ja, dat zij niet meedoen, zeg maar, aan die gelijkwaardigheid die daar dus voor een ieder geldt. Dat kan ik niet begrijpen. Dus dat is mijn achtergrond en ik ben dus vrij actief in Nederland om discriminatie en racisme te bestrijden. Je hebt het heel goed aangegeven. Het is een groot woord, antidiscriminatie, maar het is niet voor niks. Nee. Dat fenomeen leeft in Nederland heel erg. Het is inderdaad wat je zegt, heel breed. Niet alleen mensen onder elkaar, maar je ziet het ook nu en je voelt het. Het wordt gewoon uitgesproken. Minder Marokkanen. Ja, ik hoef niet geen namen te noemen, maar inderdaad, ook institutioneel zie je dat. Ja, maar ook zwart racisme, hè? Dat is dus racisme tegen mensen met een kleur, hè? Dus Afro-Nederlanders, laat ik het zo even zeggen. Die is nog altijd nummer 1, hè? Dus er is een stevige discriminatie richting moslims, Marokkanen. Maar nummer 1 zijn de kleurlingen. is altijd op basis van etniciteit, op basis van kleur, ja. Dan moeten we dus beginnen, omdat de mensen het goed begrijpen. Want wat is voor jou discriminatie in principe? Nou, discriminatie, zoals wij daar een definitie aan geven, is mensen achterstellen, anders behandelen en uitsluiten op basis van persoonlijke kenmerken, zoals die vermeld staat in artikel 1 van de Nederlandse grondwet. Dus achterstellen, anders behandelen en uitsluiten, zeg maar. Op basis dus van, nou, dat is discriminatie. Dat is op basis van, dat is op elke grond. Ja. Dus kan zijn kleur? Het kan kleur zijn, dus het kan gender zijn, vrouwen het geslacht, bijvoorbeeld. Ja, het geslacht. Het kan seksueel geaardheid zijn, ja, LHBTQ, ja. Maar ook mensen met een beperking. Mensen dus met een handicap. En zo. Het kan op basis van ras zijn, wat er speelt. Het kan op basis van geloof zijn. Hè? Mensen die gediscrimineerd worden omdat ze een bepaald geloof of levensovertuiging of beschouwing hebben. Wat heel erg belangrijk is. En het kan ook op basis van politieke gezindheid, zeggen ze. Dus dat je gediscrimineerd zou kunnen worden, zeg maar. Dus het is vrij breed, maar al die gronden die zijn heel keurig in artikel 1 genoemd. Dus als je op basis daarvan mensen achterstelt, uitsluit en anders behandelt, ja, dan doe je aan discriminatie. Dat laatste kan natuurlijk voor verwarring scheppen. Is anders, want je hebt ook het feit, als er geen gelijke omstandigheden mag je wel discrimineren. Ja, dan moet je dat even... Precies, precies. Dus dat is een goede vraag. Goed dat je dat ook even zegt. Kijk, dus dit is wat discriminatie is. En precies. Dat mag niet, het is bij wet verboden. Okay. Tenzij het uitgelegd wordt, hè, dat je iemand anders zou moeten willen behandelen.
Dus een voorbeeld kan ik je geven. Gezondheidszorg. Je kunt in de gezondheidszorg niet iedereen gelijk behandelen. Mannen behandelen je anders, vrouwen behandelen je anders. Ja. Omdat zij een andere fysieke bouw hebben. Ja. En zo. Maar zwarte mensen zijn ook anders gebouwd dan Caucasian, witte mensen. Ja. Die hebben een andere bouw, ook van binnen. Andere ziektes? Nee, ook andere ziektes, maar ook qua bouw kunnen er verschillen in zitten. En daar moet je dus rekening houden, maar dan moet je dus uitleggen. Dus als je het uitlegt van kijk, luister, dan is er niets aan de hand. Want dan heeft er accountability plaatsgevonden. En dan is het prima. Je hebt je verantwoord. Precies. Het is eigenlijk comply or explain, om het maar zo te zeggen. De modewoord. Ja, precies. Dus daar komt het een beetje op neer. Maar daar gaat het om. Dus het is maar bij wet verboden, tenzij het gerechtvaardigd kan worden op basis van argumenten die je naar voren brengt. En de volgende moeilijke vraag is degene die discrimineert de verwijte persoon, of is degene die gediscrimineerd wordt die dat moet aangeven? Dus ik geef een voorbeeld dat de mensen het ook kunnen volgen. Ik kom bij jou en ik solliciteer. En naast mij loopt op diezelfde morgen zit ook een Caucasian, een witte man, of een andere ras. En we praten met elkaar en het blijkt dat we dezelfde school hebben gevolgd, dezelfde diploma hebben. Alles gelijk. En op een gegeven moment word ik niet aangenomen en hij wel. Het kan zijn dat ik zeg, ik voel me gediscrimineerd omdat ik toevallig naast een witte zat. Maar dat is niet. Daarom dat is toch wel moeilijk aan te geven, een beetje. Soms kan er gevoel zijn dat je gediscrimineerd hebt gevoeld en zo. Maar even terug naar die vraag. Ik vind gewoon dat degene die discrimineert... Ja, die is verwijtbaar. Die is verwijtbaar. Ja. Dat is altijd, ja. Degene die gediscrimineerd wordt, kijk, dan is het natuurlijk wel belangrijk dat je dat dus aangeeft. Precies. En veel mensen geven dat dus niet aan, omdat ze in een machtspositie zitten. Dus ook in zo'n sollicitatie. Stel nou, je werkt bij de Rijksoverheid. Ja. En je hebt intern gesolliciteerd. Nou ja, en je wordt gepasseerd op basis van je persoonlijke kenmerken. Ik noem maar een voorbeeld. Ja, dan durf je natuurlijk niet om dat aanhangig te maken, een melding ervan maken. Gelukkig doen mensen dat. Maar veel mensen durven dat niet, omdat je dan in een machtsverhouding zit. Want dan ga je denken van, als ik dit meld... wordt nog erger de volgende keer. En daarom probeer ik tegen organisaties te zeggen, je moet een inclusieve organisatie zijn, waarbij voor een ieder een safe space is. Je moet een ieder naar hun potentie, arbeidspotentie of als human capital, moet je dat proberen te waarderen. Zet ze ook in een safe space. Dus je working place moet een safe space zijn, voor wie dan ook. Zodat mensen zich gewoon goed voelen en dan ook excellent performen. Als die basis gelegd is, dan komt het denk ik ook wel goed. Dat zie je dus ook bij bedrijven. Steeds meer. Ik bedoel, nu hebben we een soort fallback naar de situatie in Amerika, waar alles met diversity en inclusion afgeschaft wordt en zo. Precies. Nou, dat is overgewaaid ook naar Europa, zeg maar. Dus we hebben een fallback. Helaas. Maar ja, ik heb geleerd, you have to push back the pushback. Dus laten we maar terugslaan, om het maar zo te zeggen. En in dat proces zitten we. En ik moet je zeggen, ik ben ontzettend blij dat heel veel bedrijven wel gewoon doorgaan. Ik was afgelopen week bij ASML. Dat is een flagship bedrijf, zeg maar, voor de Nederlandse economie. Brengt heel veel geld in het laadje. En ze hadden me uitgenodigd om te spreken. En ze hebben helder en duidelijk gezegd van, kijk, D&I-beleid, dat blijven we uitvoeren. Nou, dat vind ik heel goed dat dat gebeurt. Dus gelukkig zijn het bedrijven die het geweld vanuit Amerika terugduwen. Maar dat moeten we dus wel blijven bediscussiëren en blijven doen. Maar belangrijk is als je te maken hebt met discriminatie, meld het. En daarom ben ik ook heel erg blij dat vanaf volgend jaar niet alleen een juridisch loket op Bonaire gaat komen, voor de BES. Maar ook een soort antidiscriminatievoorziening. Dat wanneer je geconfronteerd bent met discriminatie,
dat je dat meldt. Want discriminatie uitzicht op 3 manieren. Op straat, hè, dat kan hier ook, hè? Ja. Dat je gediscrimineerd wordt of iemand discrimineert en zo. Het uitzicht in instituties en instellingen. En dat brengt mij juist nu hier. Want het gaat om de relatie nu tussen Nederland en... Caribisch Nederland. Precies, Caribisch Nederland. En de derde is natuurlijk ook politiek. De manier waarop politici over individuele mensen of groepen mensen praten, ook op basis van hun persoonlijke kenmerken, ja, dat kan dus natuurlijk niet. Okay. Een voorbeeld is in Nederland over moslims. Hè? Ik bedoel, in Nederland wonen 1 miljoen moslims. Ja, ik bedoel, natuurlijk zijn er rotte appels tussen. Ja. Hè? Ik bedoel, bij de jeugd, overal. Hè? Ja, precies. Maar dan kun je niet alles en iedereen over één kam scheren. Ja. En dat is wat politici doen, helaas. En dat moeten we afwijzen. Nou heb ik de andere kant van de medaille. De mensen die gediscrimineerd worden en die lang gediscrimineerd worden, en dan reken ik Caribisch Nederland en heel de, zeg maar, de nieuwe wereld tussendoor, die hebben soms het gevoel dat het zo hoort. Het is zo gegroeid. Ja. Het is nou eenmaal zo. Ze hebben meer geld, ze hebben meer macht, ze hebben meer kennis. Ja. Dus wij zijn minder. De zaakjes, hè? Ja, precies. Maar er is één ding. En daarom zeg ik, silence is not an option. Het is uw recht. Jullie wonen in Nederland. Zo simpel is het. Het is het Caribisch deel van Nederland, maar jullie wonen in Nederland. En eigenlijk zou alles wat voor Nederland in Europa geldt, moet het hier ook willen gelden. Precies. En ik vind dat je niet moet accepteren door te zeggen, ja, het is de macht en zij hebben het, Nee, ik vind dat je moet laten horen en zeggen, dit is onacceptabel. Wij zijn onderdeel van jullie. Zelfde paspoort. Het is ons recht om een sociaal minimumloon te hebben, zoals dat in Europees Nederland geldt. Het is ons recht. Krachtens de grondwet, hè? Alleen. Ja. Het is ons recht om goede gezondheidszorg te hebben. Het is ons recht om betaalbare woningen te hebben, enzovoort. Dus het is een recht. En ik vind dat dat recht beschermd moet worden. Dus wat ik tegen u allen kan zeggen, is, zwijg niet. Laat je niet gek maken door ambtenaren en beleidsadviseurs en weet ik niet wat vanuit Nederland die zeggen, nee, maar hier ligt het een beetje anders. Nee, ik vind niet dat Bonaireanen in dit geval, of mensen in Saba en Statia, de dupe moeten worden van het falend beleid, zeg maar, vanuit Den Haag. Want er is heel veel falend beleid vanuit Den Haag. Ik bedoel, een van de voorbeelden die ik kan geven, ja, nou, we moeten oppassen, want er komen, het wordt aantrekkelijk voor de omringende landen om hier te komen. Hoezo? Dan moet jij toch je grenscontrole goed regelen. Ja. Doe dat dan. En wie is daar verantwoordelijk voor? Maar dan komen de Polen ook op af. Nee, maar als je goede controle hebt enzovoorts, dan hoeft dat dus geen probleem te zijn. Kijk, Nederland doet heel vaak, die wijst, hè, er is nu een hele migratiediscussie gaande. Hè? En dan zeggen sommige politieke partijen, nou weet je, er is een crisis. Er is een asielcrisis, migratiecrisis. Er is helemaal geen crisis. Als je naar de data kijkt, naar de cijfers kijkt, dan zie je juist een terugloop van de aantallen. Maar er is wel een opvangcrisis. Er is een opvangcrisis. Maar wiens schuld is dat dan? Is het de schuld van die asielzoekers dat er een opvangcrisis is? Of is het de schuld van de politici en de ministers in Den Haag? Die daar niet voor zorgen. Die daar maar niet voor zorgen. Aan het geld hoeft het niet te liggen. Nee, want wij zijn best wel een rijk land, om het maar zo te zeggen. Ja. Dus je ziet, het is wag the dog, het is gewoon schuld aan anderen geven. En ik vind dat gewoon onacceptabel. Dus mijn antwoord op jouw vraag, Notje, is, kijk, zwijgen is een norm rechtvaardigen. En die norm die Nederland opgelegd heeft voor de openbare lichamen hier in het Caribisch gebied is niet goed. En we have to question that. Het is nu 15 jaar geleden dat 10-10-10 heeft plaatsgevonden. Nou goed, dingen zijn gegaan zoals het gegaan zijn, maar we moeten heel veel repareren. En ik zou graag willen, en ik wil daar ook aan werken, en daarom kom ik met een nationale strategie hierover op 4 terreinen. Waarbij ik, nadat ik een paar keer hier gekomen ben, het gesprek heb gevoerd, is het voor mij belangrijk donderdag aanstaande
Want dan heb ik die conferentie. Ja. Het is een belangrijke conferentie voor mij. Het is een halve dag, dus ik nodig iedereen uit. En alle luisteraars, kom alsjeblieft langs. Het is gratis, het is toegankelijk. Meld u via de website www.bureauncdr.nl. Of kom gewoon spontaan. Het is in het Plaza Hotel, Van der Valk Plaza. Op donderdag aanstaande. Dat zit om 11 uur. 11:30 beginnen we. 11:30 11 uur is inloop, ja. Precies, 11:30 tot 11 uur inloop. 12:30 hebben we lunch tot 12:30. Ja. En dan lopen we naar boven. En dan 1 uur begint de conferentie. Ja, tot 5:30 zo ongeveer. Ja. En daarna is er een borrel tot 6:30. Met plenaire discussies. Met bijvoorbeeld Glenn Todé, die aanwezig zal zijn. Lysaine Charles uit Saba. Reinier van Zutphen, de nationale ombudsman, is ook aanwezig. En aan het einde heb ik een governors debate. Dus alle gezaghebbers zijn er. Van Saba Station, maar ook van Bonaire. Ik heb de directeur-bestuurder van de nieuwe opgericht... van de nieuwe juridische loket. Loket en zo, dus Suhendra Leon die zal aanwezig zijn. Suhendra van Curaçao, geboren in Curaçao. Ja, dus die hebben we hier naartoe gehaald. Okay. Dus die is er ook aanwezig. Maar ook het College voor de Rechten van de Mens, de Staatscommissie. Dus we gaan echt een goed gesprek voeren op 4 hele belangrijke thema's. En dat is bestaanszekerheid en met name armoedebeleid. Want de sociaal minimum, dat heeft er niet echt veel geholpen vanwege allerlei andere zaken die Nederland gewoon niet goed nagedacht heeft om dat te doen. Discriminatie of ongelijkwaardigheid in het onderwijs, de gezondheidszorg en connectivity. Dat zijn dus de infrastructuur en dat soort dingen meer. Dat zijn 4 belangrijke thema's die we gaan bediscussiëren. Dus kort en goed, ik vind wel heel erg belangrijk dat mensen erover praten. En wat ik ga doen, is alle ideeën ga ik verzamelen en die ga ik verwerken tot een soort nationale strategie die ik aan de regering wil gaan aanbieden. Dat is mij ook verzocht door de regering. En aan de Tweede Kamer en aan de Eerste Kamer ga ik ze aanbieden. Nadat ik dat ook een beetje goed getoetst heb hier, zien jullie dat ook zo zitten. Met wat adviezen vanuit mijn kant van regering, doe dit nou. Want daar worden onze mensen in het Caribisch gebied er beter van. En als je dat niet doet, dan ben je... fout bezig. Dan ben je discriminator aan het handelen, om het maar zo te zeggen. En dat is strafbaar. Dus ik vind gewoon dat Nederland, de regering, they are accountable for. Vind ik. 15 jaar, 10-10-10, heeft laten zien wat er verkeerd is. Nou, gaan we handelen of gaan we niet handelen? Ik bedoel, ik vind het onvoorstelbaar de manier waarop in de gezondheidszorg iedereen zo wat gedumpt wordt richting Colombia. Weet je wel, met die medische vluchten. Ik hoor schrijnende verhalen als je behandeld wilt worden in Nederland. Ik bedoel, waarom kan dat niet? Waarom hebben mensen in het Caribisch deel van Nederland niet dat recht? Ik kan me voorstellen dat voor sommige dingen je inderdaad hier in de regio oplost. Ja. Maar ingewikkelde dingen, waarom stuur je dat naar landen waar zaken ook nog fout lopen, terwijl het in Nederland op een goede manier opgelost kan worden? Maar bovendien is het heel raar, omdat je die gezondheids aantipt, dat hier alle medici en alle verpleegkundigen, alles in de gezondheidszorg, die moeten beschikken over een BIG-registratie. Ja. Nou, ik word ziek. Ik stap in een vliegtuig, die ambulanceflight, met BIG-personeel. Ja. Ik kom in Medellin aan. Ik word overgedragen aan niet-BIG-personeel, ambulance. Ja. En die brengen me naar een ziekenhuis waar geen BIG-registratie is. Nou. Dus je vraagt je ook af, wat zit erachter? Dat is toch krom? Dit kan toch niet? Terwijl artsen hier wel een BIG-registratie hebben, maar ze moeten dan, wat is het, na een jaar of zo, moeten ze terug om hun BIG geregeld te krijgen of gegarandeerd te krijgen. Niet alleen dat, ze kunnen niet meer dan 6 maanden blijven. Precies. Anders verliezen ze hun praktijkrecht. Weet ik wel. Precies. Maar dit is gewoon krom. Jubilage heet het. Jubilagesysteem. Maar dit is gewoon krom. En dit zal een van de adviezen zijn die ik ga meenemen, want ik heb dit verhaal hier op Bonaire gehoord. Ik heb het op Saba gehoord. Ik heb het op Statia gehoord. Statia, echt heel nadrukkelijk heb ik dit gehoord.
Nou ja, dan vind ik gewoon dat ik als nationaal coördinator tegen discriminatie en racisme, door de regering aangesteld om discriminatie te bestrijden, ja, ik moet hier iets mee. En als ik het niet doe, ja, dan moet ik snel van die plek verwijderd worden. Ja, dan ben ik toch geen knip voor de neus waard, om het maar zo te zeggen. Dus, maar je hebt een grote sta in de weg, Rabin. Ja. En dat is artikel 132a van de grondwet. En die zegt? Die zegt, de differentiatie, het heet het differentiatieprincipe. Ja. Niet alles kun je gelijk doen. Dat was even om artikel 1 te beschermen. Ja. Je weet het verhaal Ja. van artikel 1? Je weet dat wanneer Bijkerk opgestaan is en artikel 1 heeft ingeroepen tot het hoogste gerechtshof. En waarbij dus het hoogste gerechtshof zei van jullie zijn geen deel van Nederland. Ja. Nee, klopt. Ik ken dat verhaal. Ik ken dat verhaal. En daar kunnen we dus heel natuurlijk... Ik ga niet over discussiëren, maar daar is een stuk sta in de weg. Ja. Want ik zat bijvoorbeeld bij die hofzitting. Ja. En het was over de AOV. Ja. Toen was de vraag, hoe berekenen jullie AOV hier op Bonaire? En toen was dus 70% van minimumloon. Ja. En toen was de vraag aan de staatsadvocaat, hoe berekenen jullie dat in Nederland? Het was 70% van de minimumloon. Ja. Toen stond ik op in de zaal. Toen zei de rechter, dus er is geen discriminatie. Want het systeem is hetzelfde. Ik zeg, maar ho, de minimumloon. Precies. Daar is het $1000, Ja. hier is het 0. Ja. En 70% van 0 is 0. Dus dit is toch... En dan zeg ik, allen die zich in Nederland bevinden, worden in gelijke gevallen gelijk behandeld. Precies. Dus ook contextueel bekeken. Dus je zult natuurlijk ook de situatie in ogenschouw moeten willen nemen. Als de minimumloon, ja, toen was het, wat was het? Hier 500 gulden, of nee, sorry, $500. En in Nederland dus meer? Ja, €1000, dacht ik. Dan is het toch niet in verhouding met elkaar. Ja, maar dus het principe van 70%, dat begrijp ik. Ja. Maar ik bedoel, en ik begrijp dat een rechter ook zo redeneert, maar de politiek is geen rechter. Dat snap ik. En die politiek moet regels maken waarlangs rechters natuurlijk hun uitspraak toetsen. Precies. Maar als de politiek, en ik vertel de politiek dat uw regels niet kloppen, dan moet je aan die regels gaan sleutelen. Ja. En dan moet je niet tegen rechter gaan zeggen, nou oordeel even. Dan faal je als politiek. Prima. Want dan laat je je werk niet door de politiek doen, maar dan laat je de werk door de rechter doen. En dat is wat Nederland vaak doet. En dat moet eens een keertje ophouden. Politici, beleidsmakers, ambtenaren moeten eens een keertje hun verantwoordelijkheid nemen en zeggen van luister eens, er is één prachtig stuk Nederland in het Caribisch gebied en we are accountable for. Ook, we zijn ervoor verantwoordelijk enzovoorts en zo verder. En ja, ik bedoel, er zijn altijd uitzonderingen mogelijk, maar dan moet je met de mensen erover praten. Ik had het net over dat principe, hè. Maar goed, je ziet gewoon ook dat comply and explain ook heel willekeurig gebruikt wordt. Rammelt aan alle kanten. Begrijp je? Ja. Het gaat bij mij om het principe, zijn we één Nederland, ja of nee? Nou, die vraag moet... Waarom durft men die vraag niet? Niet jullie, maar waarom durft politiek daarover niet te praten? En daarom is die conferentie donderdag voor mij zo belangrijk, want dit is de basis. Precies. En ik wil een uitspraak donderdag van alle aanwezigen. Ja, ik bedoel, we gaan niet iedereen uithoren. Maar de aanwezigen die moeten zeggen van, zijn we nou één Nederland, ja of nee? Als dat de conclusie is, ja, dan betekent dat er in één Nederland dezelfde rechten en dezelfde plichten gelden. Zo simpel is het. En uiteindelijk moet dat dus ook wel vormgegeven worden in de trias politica, zeg maar, zoals dat dus ook in Europa geldt. Hè? Dus de wetgevende macht en de rechterlijke macht en dat soort dingen. Waar jij nu zit, zat vrijdag een dame. Ja? Ik geef het aan om bij jou aan te geven hoe hier dus een beetje dualistisch gedacht wordt. Ja. En die zegt, ik wil dezelfde rechten hebben. En tegelijkertijd zegt ik, maar wil ik echt dezelfde plichten? Ik zeg, nee. Dus er is een soort ambivalentie van de ene kant wel dezelfde rechten, maar de andere kant niet dezelfde plichten. De ene kant wel dezelfde rechten, maar wij moeten zelf alles bepalen. Ja. Die ambivalentie moet eerst, naar mijn smaak, eerst uitgesproken worden door politiek Bonaire, of het politiek Caribisch Nederland. Ja. Want het is toch niet uitgesproken. Nee. De ene keer zeggen we
Moeilijke woorden voor het bevolken om te begrijpen. Hè? Subsidiariteitsbeginsel. Ja. We willen alles zelf doen en wat we niet kunnen laten we over. Ja, maar wat? Ja. Wat laat je over? Snap je? Ja. Dat soort zaken heb ik dus het gevoel dat men nog niet aan durft na 15 jaar. Kijk, precies. Ik ben van de school die zegt zelfde recht en zelfde plicht. Oké. Vanuit mijn optiek hè, vanuit mijn perspectief als nationaal coördinator kan ik niets anders zeggen. Zeker weten. En ik begrijp de gevoeligheid. Dus bij die plichten, ja, er zitten ook de belastingen. Precies, ja. Daar beginnen we al. Iets te noemen. Ja, en de toelagen zitten, weet ik al. Ja, dat zit er. Maar als je dat goed organiseert, want in Nederland is het geen probleem. Ik bedoel, iedereen, ja, we klagen natuurlijk allemaal belasting te betalen, maar we betalen het wel. Ja. Dat zou dus hier ook moeten gelden. Maar je moet dus wel ervoor zorgen dat de randvoorwaarden goed geregeld is. Precies. En we moeten wel onthouden dat dit een eiland is. En dat alles hier binnengebracht wordt. En dat het duur is en dat soort dingen meer. Dus je zult gewoon als bestuur, hè, in Den Haag, moet je daar oog voor hebben. En ik vind gewoon dat er te makkelijk geredeneerd is in 2010... door te zeggen, nou ja, weet je, laten we het zo snel mogelijk ontmantelen en organiseren en weet ik niet wat. Ik heb een vergelijking een keertje, notjes zitten maken, hoe de Fransen dit hebben gedaan. Mm-hmm. En ik zie gewoon dat de Fransen sommige dingen wat beter georganiseerd hebben in hun outre-mer aanpak dan dat het geval is met Nederland. En dan denk ik, ja, ik bedoel, leer dat. Nou, laten we dat voorbeeld nemen van Sint Maarten. Precies, dat is een goed voorbeeld. 1 eiland, twee bestuur, ja, Nederlands, Frans. Je ziet meteen je merkt het. Ja, je merkt het gewoon. Een enorm verschil. En je ziet gewoon dat Frankrijk wel toestaat bijvoorbeeld representativiteit. In Parijs? In Parijs, hè? Ja. Dus in het parlement daar. Hier niet? Hier niet. Nou, maar ik bedoel... Je ziet na zo'n ramp is de Franse kant meteen hersteld en ze waren nog steeds niet. Ja, heb ik zelf met mijn eigen ogen gezien. Ja. Het is toch raar. We hebben het over Nederland, joh. Een van de meest rijke, beschaafde, democratische landen in de wereld. Die faalt gewoon. Hè, dat land faalt, vind ik gewoon, om die principes, hè, wat met de democratische rechtsstaat met zich meebrengt, om dat te doen gelden voor een ieder binnen dat grondgebied van Nederland. En dat doet mij pijn. Het doet mij gewoon ook pijn dat ik dit moet constateren. Maar tegelijkertijd motiveert het mij om hier ook tegen te vechten. Maar dan heb ik... Ja, dus dan zijn er een paar obstakels. Die politiek moet oplossen. Die politiek moet oplossen, 1. Maar het zou wel helpen als ook wat luidruchtiger vanuit... De maatschappelijke druk komt. De maatschappelijke druk vanuit deze kant zou komen. Want het is jullie recht. Het is het recht hier. Maak daar gewoon gebruik van door te zeggen van... hallo, ik ben er ook. En ja, natuurlijk zullen ze in eerste instantie zeggen van... hey, hou je mond en dit en dat. Maar dan zijn wij er om jullie voices ook daar te laten resoneren, te laten horen. En dat moeten we proberen te doen. Maar goed... Maar goed, de 4 thema's hebben jullie inderdaad nu zeg maar op tafel gebracht. Ik neem aan dat die 4 thema's de verschillende sprekers erover gaan hebben. Ja. Ieder heeft een eigen thema, neem ik aan. En van daaruit wordt een discussie gevoerd. Jij zegt, daar krijg je, ga je dus een soort nationaal advies van maken naar Politiek Den Haag toe. Mijn volgende vraag is, hoort er bij jouw taak ook dat er een soort toezichthouder zal zijn om die adviezen die gegeven worden te zeggen van, hey, denk eraan, nu komt een nieuwe wetgeving, neem maar in Dwarsstraat. Luister, vergeet niet de Cariben bij te betrekken. Is dat het ook de antwoord is ja, want ik ben de waakhond. Dan ben jij de coördinator. Ja, dus ik moet het waken dat het gebeurt. Er is 1 probleem. Dat moet ik ook eerlijk toegeven. Het probleem is dat mijn advies niet bindend is. Nee, dat snap ik. Dat zit in een advies. Dus het is een advies, ik geef het en het is aan het kabinet. Maar ik ga natuurlijk proberen de druk zodanig te doen van die 5 adviezen voer er 2 uit. Stel dat zij besluiten om die 2 uit te voeren, dan ben ik de waakhond die erop toeziet dat het goed gaat. En ik heb natuurlijk het netwerk om dat gezamenlijk met allerlei andere instanties te doen. Bijvoorbeeld met het College voor de Rechten van de Mens. En daarom vind ik het fantastisch dat ze er ook zijn donderdag.
De ombudsman is er natuurlijk één. Maar ook de autoriteit persoonsgegevens. Ja, ik noem maar ja, die is Glenn, ja. En eigenlijk ook de VNG. Dus het netwerk is er om die te benutten. Om dat goed in de gaten te houden. Maar belangrijk is dat het advies dat ik ga uitbrengen, dat het gedragen advies is. Daar ga ik voor zorgen. Maar dat het kabinet het wel overneemt en een uitspraak erover doet. Ja. En die weg moet ik nog bewandelen. Dat is het eerlijke verhaal. Maar ja, ik ben zeer gemotiveerd om dat gewoon te doen. Anders was ik hier niet gekomen om jullie lastig te vallen door te zeggen... Nee, maar er is ook belangstelling ervoor. Nogmaals, wat ik dus constateer uit mijn ervaring hier is dat de politiek het afzijdig houdt. Ja. Omdat de politiek, die moet de beslissing nemen. Ja. Politiek hier of politiek daar? Beide kanten. Allebei, hè? Die houden de boot af. Ja, hier hebben we dus gepleit voor een nationaal congres om de evaluatie van 15 jaar nog een keer te bekijken. Wat gaat er mis? Nou, wat jij zegt is één punt van belang. Ja. Want dat komt niet van de grond. Ja. En politiek Den Haag die zegt van we willen ons niet te veel mee bemoeien. Anders is het een soort kolonialisme, weet je wel? Ja, maar dat zijn gelegenheidsargumenten. Dat snap ik. Maar tegelijkertijd bepalen zij... Ik bedoel, kijk maar naar de gezondheidszorg. Het ministerie van VWS geeft wel het geld. Voert het ook uit. En is de controleer daarvan. Precies. Ik bedoel, dus het is... de keurmeester die zijn gekeurd, ja. Precies. Dus het zijn drogredenen. Maar ik vind het wel heel bijzonder dat dat congres niet heeft plaatsgevonden. Dus daar moeten we dan een beetje naar kijken. Hoe kunnen we wel... Zorgen dat van hieruit het initiatief ook komt. Ja, en ik wil daar best wel ook een beetje helpen en duwen, hoor. Ja, dat had ik vanmorgen. Waarom is die juridisch loket een succes? Ja. Het is een succes omdat het ontstaan is uit de vakbond. Ja. De vakbond die kreeg elke dag niet alleen arbeidsrechtelijke problemen, maar ook problemen van huurhuizen, van scheiding, noem maar op. Ja. Toen zei de vakbond, maar dit is niet onze taak. Dus laten we een juridisch loket inbouwen. Nou, dan zijn we eerst gaan polsen. Kregen we dus het idee van raadslieden, die bij jullie bekend staan. Klopt. Toen zei de CD, nee, Nederland is zelf bezig met het antidiscriminatieloket. Lokaal hier ook met een soort burgerrechtelijk loket. Nou, zeggen jongens, dan zijn we er vanaf. Maar je ziet, omdat het initiatief van hier groeit, dat de belangstelling ook groot is. Bijvoorbeeld, dat is mijn vraag aan jou ook. De College van Rechten van de Mens had tot nog toe geen zeggenschap hier op Modern. Ja. Met die nieuwe wet krijgt hij dat wel. Zeker. Die mag meeoordelen. Zeker. Uit zo'n discriminatie. Ja, en dat is een heel belangrijk besluit. Ik was daar ontzettend blij mee, dat ook nu het College voor de Rechten van de Mens in het Caribisch deel van Nederland ook mag meeoordelen, ja. En kijk, het zijn geen bindende oordelen, maar... Nee, snap ik. Maar wel gezag. Precies. Ja, het college is natuurlijk een instituut dat heel veel gezag heeft. Ja. En het is zo cruciaal dat dus mag enzovoorts. Dus of dat het gaat gebeuren. En goed. Kijk, nogmaals, voor mij is het gewoon heel erg belangrijk dat wij één Nederland vormen. Met dezelfde rechten en dezelfde plichten. Die gelijkwaardigheid, die moet er wat mij betreft gewoon zijn. Zo simpel is het. En er is na 10-10-10 te veel vraagtekens, te veel lacunes, te veel leegtes, te veel dingen die krom geregeld zijn. En die moeten gewoon rechtgetrokken worden. En daar moet iedereen billen bloot. Dus ook in Nederland, maar ook hier. En waarom? Omdat de samenleving er beter van gaat worden. Klopt, zeker. Maar je hebt ook een ander mooi voorbeeld. Een ombudsman die hier komt voor het ombudsen. Ja. Maar die ziet ook meteen dat naast zijn reguliere werk heel veel dingen gebeuren die niet correct zijn. Nee, precies. Zowel de volwassen ombudsman als de kinderombudsman. Ja. Nou ja, goed, ik heb zelf hier verhalen gehoord over inderdaad de kinderrechten. Weet je wel, ik was in Sabah. Hoe jonge kinderen zeg maar over hun toekomst spraken. Nou, het heeft me echt pijn gedaan. Ik werd er helemaal emotioneel van dat kinderen van 14 jaar, 15 jaar tegen mij zeggen van we zijn zo geïsoleerd. Wat is onze toekomst? En nou ja, ze wezen mij, kijk, daar is Sint Maarten, we kunnen er niet eens naartoe. Omdat het zoveel geld kost om daar naartoe te gaan. In het onderwijscurriculum zijn dingen niet meegenomen, terwijl dat in Nederland wel het geval is om uitwisselingen te hebben tussen landen, tussen scholen en weet ik niet wat allemaal.
Nou, dus je ziet gewoon dat de wereld van dit soort kinderen zo klein wordt. Nou, ik vind dat dat niet kan. Nee, het is een beetje misdadig eigenlijk. Ja, ik vind dat dat echt niet kan. Ja. Het is Nederland, joh. Ik bedoel, we hebben het over Nederland. En dit is ook onze jeugd, weet je wel. En natuurlijk, de omstandigheden zijn anders. Dat begrijp ik ook allemaal wel. Maar tegelijkertijd vind ik dat de politiek faalt. En ik kijk in eerste instantie naar Den Haag, omdat ik vind dat zij... Meer kennis. Maar ook het primaat hebben toegeëigend. Ja. Hè? These folks, they call the shots, om het maar zo te zeggen. Nou, als je dat heel graag wil, dan ben je ook verantwoordelijk. Dan en moet verplicht. En verplicht. Ja. En verplicht. En dat is mijn appel wat ik dus wil doen. Maar dat zal ik dus ook met die adviezen doen. Maar daarvoor is het wel belangrijk dat we dat gesprek voeren met elkaar. Ja. En daarom nodig ik iedereen uit om donderdag aanstaande 27 november te komen naar het Plaza. Nogmaals, meld u zich aan, want dat loopt wel goed hoor. Ik heb al meer dan 150 mensen die hebben ingetekend om aanwezig te zijn. Maar ik heb nog wat plekken. Dus please come en laten we dan met elkaar even praten. Het is inclusief congres. Het is tweetalig. Omdat het ook met Savin Station te maken heeft. Dus Nederlands en Engels. We gaan alles ondertitelen of boventitelen wat er gesproken wordt. Ja. En dus het wordt echt een heel mooie dag. Ik heb zelf meegemaakt, dus ik kan mee. Ja, in Nieuwegein. In Utrecht, ja. We hebben een inbeller. Je moet naar Lia, wat jou? Meneer, goedemiddag. Goedemiddag. Mijn naam is Samuel Gilbert Seroos. Oké? Maar ik hou in papiamento praten en de laatste noche voor mij vertellen. Oké, daarbij. Oké? Bom. Noche tende. Lo qual que me que puntre menere que no me que ebisami pero di coração. Aí chega momento aqui na Bonaire que nós firma laço directo com Holanda, com lo qual que nós por nos mestacie, ante lo qual que nós não por, nós está pedindo Holanda ajudança. E tem líder político que abai antobra. Ela pediu Holanda para Holanda pagar empregado nacional para sobra nós não estava por a pagar. Tá correto? Não, sigue vai. Ainda discutir isso, sigue vai. Sim. Então, o que está passando? Holanda bisele aqui, wak. Tami tá paga, a mim tá paguele, pero abo me escora botin com firma, sim, que tami tá paguele. Para motivo que nós temos acordo com o outro, com o qual que não por a mim tá haciele pabo. Que boa pergunta, Dauri. Que boa pergunta, Dauri. A minha pergunta tá, me quer puntrele, que problema tem? Que problema tem den assunto que Holanda bisele para firma, lo qual la firma com ele. Ok. Está bom? Está compreendível? Está compreendível, sim. Sim, oké. Expliqueer het. De vraag vloeit voort uit in feite de hele stadkundige relatie. Ja. Wat ik net zei, die subsidiariteitsbeginsel, wat wij zelf kunnen doen, we zelf. Wat Nederland moet aanvullend werken, ondersteunend werken. Zijn vraag is op een gegeven moment, oefent Nederland die druk uit, omdat de dingen die wij niet zelf kunnen, Nederland het overneemt en in feite bepaalt wat wij wel en niet kunnen en moeten doen. En dat vraagt hij uit het hart van jou, vanuit je hart. Vind je dat een goede werkrelatie, goede samenwerkingsrelatie, hoe je het moet noemen? Ja. Ik vind, hartelijk dank voor uw vraag. Interessante vraag. Maar je ziet gewoon dat Nederland achterover leunt. Dus niet altijd bereid is om de verantwoordelijkheid die Nederland heeft, in die aanvulling zeg maar, om dat op zich te nemen. En als Nederland dat wel op zich neemt, dan praten ze langs de lijnen van geld, weet je wel, die structuren en zo. Terwijl het gaat om mensen. Ik bedoel, en om mensenlevens als het ware. Okay. En daar maak ik mij een beetje zorgen om. Dus wat ik tegen u zeg, van ja, ik zie dat ook wat dingen hier op de eilanden ook besloten kan worden. Maar Nederland mag zich wat mij betreft wat actiever opstellen.
om die gelijkwaardigheid goed te regelen. Dat is wat niet gebeurt. Ik ben ook het eens, maar Bonaire has ook Bonaire met spoor. Pero Ulanda no me se drumi len patras, Ulanda me se tamas activo pa ayuda a atender e costan kutiri beisle ki, mas on dabai passeng, dabai ku hende. Nós como hende me se bira mio de relação com nós adrenta com Ulanda. Então, da sua maneira mira, Ulanda não está assim ativo para cumprir e tomar sua responsabilidade nessa aqui. Esse é assim de fazer. Ik heb een vraag bij jou naar de burgers van Nederland toe. Ja? Is er een feeling dat daar mensen ook voelt dat wij erbij horen, eigenlijk dat we er niet bij horen? Nee. Het eerlijke verhaal? Ja. De BES, Bonaire Saba Station, is niet in de minds en hearts van de burgers in Nederland. Dat is het eerlijke verhaal. En waarom niet? Omdat zij gewoon niet goed voorgelicht zijn. Omdat de politiek hun verantwoordelijkheid niet hebben genomen om ze te vertellen van het zijn onze mensen, ons grondgebied. Weet je wel, dat soort dingen meer. Als er over het Koninkrijk gesproken wordt, en met name het Caribisch deel van het Koninkrijk, dan praten ze over geen goed bestuur, precies, corruptie, weet je, dat soort dingen. Boevenbenden. Nou, als je daar steeds over praat, daarmee zet je heel veel mensen ook weg. Ja. Dit is discriminatie. Dit is echt discriminatie waar ik me zorgen om maak. Dan gaat het ook niet leven in de minds en hearts van de mensen daar. En daar proberen wij dus nu een ander verhaal tegenover te zetten. Van luister eens, het is Nederland. Het zijn Nederlanders. En die moeten gewoon precies behandeld worden zoals wij behandeld worden. Inbel. Hallo, goedemiddag. Ik had een vraag. Wat vindt u van het hele systeem dat de wetten dan worden aangemaakt in Nederland en dan ter consultatie worden aangeboden via het internet? Dus wij zijn hier op de eilanden in een minderheid. Dus als je de BES stelt, dan zijn we dan 27.000 inwoners. Ja. Tegen de 16 of 17 miljoen in Nederland. En ten tweede wordt het in Nederlands aangeboden. Wat een heleboel mensen dan niet makkelijker maakt, want het is niet in het papiament. En het is best wel ver weg van hun tafel dat ze dan via het internet gaan kijken en hoe het in de taal wordt aangeboden, dat het begrijpelijk is. Ja. Wat vindt u daarvan? Want bijvoorbeeld, ik noem maar wat. Bijvoorbeeld voor een bedrijf, wat ik zelf meemaak, is de IAB-BES een aantal jaren geleden aangeboden. En het is toen per 1 april 2024 wet officieel geworden. En dan moet je bijvoorbeeld voor een milieuvergunning gaan aanvragen. En dan krijg je zo'n vraag van, wat denk je dan in de toekomst te gaan doen tegen het stof? Dus ik moet lachen, want bijvoorbeeld zit je dan op een industrieterrein, zware industrie, daar is het dan voor bedoeld van het stofontwikkeling ver weg van alle bebouwde kom. En dan heb je zoiets van, hebben ze dan over nagedacht in Den Haag van, dit is echt qua economisch, financieel, heeft het echt zware consequenties. Van stel je voor als je dan 20.000 vierkante meters moet gaan bedekken of een hal moet gaan bouwen. Dat soort dingen gaat gewoon niet samen. Dus het zijn echt punten die dan heel ver weg, ik weet niet hoe dat wordt aangemaakt. Iemand zit daar in de kantoor in Den Haag en dan heb je zoiets van, dat laat ze echt steken vallen. Ja. Dus wat denk je zou gaan over het aanbieden op het internet van de consultatie? Nee, ik ben daar tegen. Ik bedoel, ik heb daar altijd een standpunt in gehad. Is de manier waarop mensen op de BES-eilanden betrokken worden in de wetgeving, dat is echt verkeerd. Ik bedoel, een internetconsultatie, van hier heb ik het, wat is het, een paar weken. Ja. En dan mag je er even op reageren, terwijl het inderdaad in een onbegrijpelijke taal is neergezet. Nou, dat kan niet. Als je een internetconsultatie wil, doe dat dan serieus. Dan moet het ook in de eigen taal. Moet het ook dan maar in papiament gezet worden. En dat soort dingen. Dus maar wat zij ook aangeven, de omstandigheden. Kijk, wat in Nederland, die IAB, die heeft 30 jaar gekost. Om zeg maar garages uit de wijken weg te halen. Ja. Daar was ook geld voor. Ja. Maar hier
En dan in één keer moeten alle garages uit zeg maar de wijken. Wie betaalt de verplaatsing? Er is geen enkele voorziening voor getroffen. Ja. Nou, dat zijn specifieke situaties hier. Natuurlijk, dat ik niet ken helemaal, dus ik kan daar moeilijk op oordelen. Maar weet je waar ik wel naartoe wilde? Kijk, daarom vind ik gewoon, en daarom is het congres heel erg belangrijk, hè, dat er een congres georganiseerd moet gaan worden over 10-10-10. Hè? Ik bedoel, even een goede evaluatie. Evaluatie. Want kijk, eigenlijk had ik het gezien dat de eilanden daar al vertegenwoordigd zijn bij het maken van de wet en regelgeving. Ja. Dus eigenlijk zou je de eilanden ook in het parlement, waar de wet en regelgeving gemaakt wordt, zeggenschap moeten willen geven. Ik zou die discussie wel willen aangaan. Maar ook bij de Raad van State. Ik bedoel, ik zou die discussie wel willen aangaan, omdat ik denk dat je daarmee de burgers van dit stukje Nederland beter beschermt en beter vertegenwoordigt als het gaat om die wet en regelgeving. Alleen met een internetconsultatie gaat het niet lukken. Ik ga een ander verhaal vertellen, wat ik hier ook hoorde. Ik was daar ook verbaasd over. Is bijvoorbeeld dat bij het Hof, zeg maar, hè, dat er een uitspraak, zeg maar, alleen in het Nederlands voorgelezen wordt. Ja. Terwijl mensen dat niet eens goed kunnen begrijpen om wie het gaat. Ik bedoel, waarom wordt zo'n vonnis niet in het papiaments voorgelezen? Ja, nou ja, goed, omdat blijkbaar de rechters papiaments niet kennen. Maar goed, dan moet je, vind ik, als een goed overheid, een goed bestuur, ervoor zorgen dat mensen er wel daar aanwezig zijn, de griffier of weet ik niet wat, die dat dus wel kunnen doen, waardoor degene het begrijpt waar het over gaat. En vaak begrijpen ze dat dus niet. Nou, nu dat ook in Nederland kan, hè, met bijvoorbeeld in Friesland, ik bedoel, dan zou het toch hier eigenlijk ook moeten willen gelden, begrijp je? En dat soort kleine dingen die we niet goed geregeld hebben, zorgen ervoor dat mensen zich afhaken. Mensen geen vertrouwen meer hebben in dat systeem. En daar maak ik me zorgen om. Wat zou je denken van het eigen ministerie? Kijk, in plaats van 9 ministeries die niet goed gecoördineerd zijn op dit moment. Nou, daar moet ik even goed over nadenken. Maar een eigen ministerie voor... BES. Kijk, daarvoor is dan de BES wel erg klein, hoor. Om een ministerie, denk ik, op te tuigen. Maar Frankrijk doet het wel. Ja, Frankrijk heeft het gedaan. Maar dat is dus wel Outremer, dus het is wel wat groter. Nou, wij hebben koninkrijk, ambtelijk enzovoort. Er is natuurlijk wel een staatssecretaris die ermee bezig is. En er is natuurlijk wel ook een ambtelijke organisatie. Dus ja, eigenlijk kun je zeggen, er is een vorm van een ministerie. Maar het gaat bij mij om de vertegenwoordiging. Het gaat bij mij om... Ik zou het heel erg belangrijk vinden... 2 stoelen, 3 stoelen... In de Tweede Kamer zou kunnen krijgen. Begrijp je? Ik snap wat je bedoelt. Begrijp je? Oké. Oyente wat Alian? No te dispensa. Daarbij. Pero mi kepe meneer que contestami. Até contestamos? Sí, la contestami sí, ta verdad. Pero lo qual que o Boneiro afirma. Então, lá que me bisau passa na sua restaurante. Então, sim, mas também com um caso... Se minha missão é que discutir caso é um caso feordo, um caso que não tem valor, um caso político que defunto a 13. Então como vai discutir, mas nunca minda estabelecer, nunca minda escrever, o coisa que ela bisa. Não. Você que não é chico bom. Político na bisa, com o qual que nos por. Sim, é estabelecer. Maar er is ook een die paga zijn de politico op papier. Die nunca mine con de documental. No. Politicamente lo usé. Lo usé, pero el firma sí está ahí. El firma está claro. El firma está ahí, entonces no está usando firma. Pero el firma en la marane qualche politico op papier. Oh. No, está bota in que gente marane gente. Correcto, pasó Nancy, aquí na Bonaire não está usando. Ja, você está não, você não politicamente, aqui na Bonaire se não está usando politicamente. Então o que passa quando não está bisa que você afirma para a Bonaire já tem problema. No. Não vai dar de coisa. Muito dank Deus, muito contente. Zie, dank je. Een beetje misverstand van het gebeuren. Ja, nee, begrijp ik. We gaan dus een beetje nu afsluiten. Ja. Dus aanstaande donderdag om 11 uur nodig je iedereen uit. Het is gratis.
Moet je wel aanmelden? Ja, het zou belangrijk zijn. Kijk, het is natuurlijk in het hotel en plaza. Ze willen dat natuurlijk ook. Wat altijd weten de mensen is, wat zal de follow-up zijn? Kijk, de follow-up is in ieder geval wat mij betreft dat... een advies uitkomt? Precies, dus dat advies is natuurlijk belangrijk. Nadat ik het advies heb geschreven... Kijk, ik kan het natuurlijk niet iedereen weer betrekken... maar ik ga een paar mensen op de eilanden vragen om een soort tegenlezer te zijn. Precies. Van kijk nou wat ik genoteerd heb, of dat verstandig is. Heb ik het goed gedaan? Want ja, ik bedoel, u woont hier. Ik bedoel, ik ken de situatie hier beter dan ik enzovoort. Maar goed, als we dat hebben geregeld, ja, nou ja, dan ga ik het inbrengen. Dus dan ga ik het echt presenteren aan zowel de regering als het parlement, zeg maar. En dan ga ik wel terugkoppelen. Maar de netwerken? Ja. Dan moet de druk komen. En dan moet de druk op. Prima. Ja. Rabin, hartstikke bedankt dat je bent geweest, langs me gekomen. Ik wens je heel succes. Ik zal er zijn, niet de hele dag. Maar ik zal er wel zijn, maar wel mijn collega's. Die hebben zich ingeschreven. Ja. Dus we zullen ook onze bijdrage leveren. Hopi danki. Danki dabo. Oké. Turkos bom scholang tebayanku. Joske moyanos tien aan die UNESCO. Doei. A mi tacinha, a botacinha, e junto nos tacanabay, dilante, no olvida con lo que vocinha, nunca, nunca, otro poquita, no olvida con lo que vocinha, nunca, nunca, otro poquita, a mi tacinha, a botacinha, y junto nos tacanabay, dilante.